Er wordt al jaren werken om het zeegas waarom te krijgen op het waard. En Krekt doet de grootste stap eer in dit project zetten waard, kan de coronacrisis om een hoeken zijn. We konden gelukkig op de valreep nog net wel gaan zaaien en daarvoor hadden we best wel wat mankrachten nodig. Maar we moesten ons team, wat eigenlijk uit 20 mensen bestond, reduceren, dus met de helft. Zijn we op pad gegaan en we moesten voortijdig terugkomen omdat toen de maatregel tegen samenscholingen werd genomen. Dus dat was wel even spannend, maar het is gelukt. Er is op verskate plakken werken. Vooral op Grient, bijna een kwart hectare, hebben zegelzaadjes uit de Duitse Waddenzee in de grond geïnjecteerd. En dat is niet eerder op deze schaal gebeurd? Nee, op deze schaal niet. Ja, het is wel eerder gebeurd, maar niet het injecteren zelf. Dus we hebben de afgelopen jaren vooral gewerkt aan het verbeteren van de methodes, dus de techniek ontwikkelen. Die hebben we nu in de vingers en nu hebben we het dus voor het eerst op grote schaal toegepast. De plan binnen toch het virus geende wij al wat verloren. Ja, dus we hebben eigenlijk ook heel veel extra zaden ook gewoon op andere plekken nog ingezaaid, omdat we dat op Grient gewoon niet meer erin kregen met een groot team. Dus dat is, dus hopelijk volgend jaar nog een herkansing. Wanneer weet je of het ook is gelukt allemaal? Nou, de eerste kiempjes zijn gespot, nog niet op Grient, want daar konden we nog niet komen. Maar op het Uithuizerwad aan de Groninger kust, dus dat is super veelbelovend. En over een maandje gaan we kijken, want dan zijn de kiempjes net iets groter en beter te zien. En dan spannend.